conclusie. Het maakt niet zo heel veel uit of je het met een zitmaaier maait of met een automower. De droogte die zorgt er toch voor dat het gras eigenlijk niet groeit. Het enige nieuwe dat we wel hebben kunnen testen tijdens deze droogte is hoe de automower met blad overweg gaat. Door de droogte raken eigenlijk alle vlieren aan deze kant van de tuin hun blad kwijt. En daarvoor was de els al heel veel blad aan het verliezen hier. En daar gaat hij keurig doorheen. De messen zijn nog steeds scherp. En ja, dat valt me hartstikke mee.